Geachte leden van de Raad van de Gemeente Hardenberg, dames en heren op de publieke tribune en mensen die ons via de moderne media beluisteren, ik open de raadsvergadering van dinsdag 20 november 2018 met mededeling van afwezigheid van mevrouw Van der Veen, mevrouw Joldersma, heer Gelling en mevrouw Verschuur. En voor het overige constateer ik inderdaad dat we nog missen de heer Rodemond. De buurman kijkt iets wat vertwijfeld, maar constateert dat de heer Rodemond voor ons nog afwezig is. Wij beginnen met de raadsvergadering. Ik meld het toch even voor de mensen op de publieke tribune. Het is fijn dat u ook voor die raadsvergadering bent gekomen. Die duurt, die is net zojuist begonnen. En ik spreek de hoop uit, maar dat is natuurlijk altijd aan de gemeenteraad, dat die vergadering niet zo heel erg lang zal gaan duren. De verwachting is een kwartier, maar garanderen kan ik u dat natuurlijk niet. Maar ik vraag wel de medewerking van de raadsleden. En dan gaan we daarna direct door met de oriënterende ronde van de gemeenteraad. Waar onder andere het duurzaamheidsprogramma op de agenda staat. En ik zou me zo kunnen voorstellen dat een aantal mensen daarvoor vanavond gekomen is. Dat waren de mededelingen. Agenda punt 2, de actuele vragenronde. Is er behoefte om gebruik te maken van de actuele vragenronde in de gemeenteraadsvergadering? Dat is niet het geval. Dan gaan we door naar agenda punt 3, vaststelling van de agenda. Kan deze agenda uw goedkeuring dragen? Akkoord. Dank. Agenda punt 4, het spreekrecht voor de agendapunten. Er hebben zich geen personen gemeld en ook nu zie ik niemand aanstalten maken om naar het microfoon te lopen. Dan gaan wij door naar agenda punt 5, vaststellen van de besluitenlijst van de raadsvergadering van 6 november, jongstleden. Akkoord. Die is akkoord. En dat brengt ons bij de hamerstukken van vanavond, zoals we dat noemen. Stemverklaring is mogelijk. Allereerst agenda punt 6. Dat gaat over vaststelling bestemmingsplan buitengebied Hardenberg, de Korte Slagenweg nummer 1 in Lutten. Toekennen van een maatschappelijke bestemming en de realisatie van een woonzorginstelling. Is er behoefte aan stemverklaring? Niet het geval. Kunt u instemmen met het voorstel? Alle aanwezige raadsleden hier aanwezig stemmen in met het voorstel, constateer ik. En daarmee hebben wij een besluit genomen over dit bestemmingsplan. Dank daarvoor. Agenda punt 7, de benoeming van mevrouw Zoeten als lid van de agendacommissie. Behoefte aan een stemverklaring? Dat is niet het geval. Kunt u instemmen met het benoemen van mevrouw Zoeten als lid van de agendacommissie? Akkoord. Akkoord. En dan wil ik Elma van harte welkom heten in die agendacommissie. Namens de agendacommissie doe ik dat. En veel succes wensen met de werkzaamheden die volgen. Ik merk dat ik nu heel erg snel ga. Dus ik probeer nog enige vertraging aan te brengen door het blad om te draaien. En dat brengt mij dan bij agenda punt 8, de rondvraag van deze raadsvergadering. Behoefte om gebruik te maken van de rondvraag. Ik zie geen handen. Akkoord. Dat brengt mij dan bij agenda punt 9. Ik hoop niet dat de mensen op de publieke tribune nu denken dat een burgemeester niks anders doet dan zo snel die raadsvergaderingen altijd doen. En voor de rest niets. Maar ik constateer wel dat deze raadsvergadering van dinsdag 20 november alweer ten einde is. Dank voor de welwillende medewerking. De vergadering is gesloten.